december moeten wij zo'n beetje verhuizen. Zo. Verhuizen, Samson. Oh. Zeer juist, vanaf 1 december gaat ons programma van TV1 naar Ketnet. Zo blij dat ik eindelijk kan zeggen: welkom in het Sportpaleis! Ik heb twee praktische vragen. Eerste vraag: zijn hier toevallig ketnetters in de zaal? Dat is een duidelijk antwoord. Tweede vraag: hebben al die 18.000 ketnetters zin in het kinderfeestje van de eeuw? Maar Steven, veel belangrijker, in 1997, de start van Ketnet. En er kon maar één rapper de allereerste zijn en die eer was voor jou weggelegd. Ja. De eer was gigantisch, echt gigantisch. We gaan nog één keer kijken naar Steven zijn ondertussen legendarische eerste Ketnet-woorden. Dag allemaal, welkom bij Ketnet. Ik ben Steven, ik ben 20 jaar en ik zeg ja tegen het leven. Zo filosofisch. Zijn hier nog ketnetters die ja tegen het leven zeggen? Ondertussen zijn we 20 jaar verder, zijn we honderden fantastische programma's verder. En eentje is echt wel memorabel, al is het maar omdat het de dag van vandaag nog altijd wordt uitgezonden. Ik heb het natuurlijk over... De griezelreeks tiktak. Ja, bijna. Nee? Jan, wil jij eens helpen spelen? Eens een paar noten van die begingeneriek. Ter zake? Nog een paar noten extra misschien. Nee, ik heb... Sorry hoor, ik heb geen idee. Enfin, ik heb natuurlijk wel een idee, maar dit is kinderentertainment voor volwassenen die binnenkort dronken worden. Ik ben het trouwens, goedenavond. Dus ik heb geen idee. Allee, dan doen we het nog één keer voor Steven die het nog altijd niet weet. Jan, speel het misschien ineens helemaal. Kom. Het is natuurlijk... Ah, natuurlijk. En wat een toeval, lieve vrienden, want ze zijn hier vanavond. Hier is Wacht Eens Even! Iep! Hier sta ik nu alleen. Met niemand heb ik iets gemeen. Ze lieten me vallen als een steen. En dus moet ik er nu doorheen. Ik ga ervoor.
sla me er wel door. We gaan er samen voor. We slaan er ons wel door. We zijn er voor elkaar. Hey, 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 hey. Geen gezeur, geen maar. Elk moment in de waar. Altijd zullen wij het zijn. Want vriendschap is zo fijn. En niemand krijgt ons klein. Onze vriendschap is echt niet veel. Gedaan met ruzie, gedaan met gebrek. Want samen gaan we ervoor. We slaan er ons wel door. We zijn er voor elkaar. Hey, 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 hey. Geen gezeur, geen gevaar. Hey, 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 hey. Elk moment in de waar. Hey, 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 hey. Altijd zullen wij er zijn. Want vriendschap is zo fijn. En niemand krijgt ons klein. We zijn er voor. Een goedenavond, Sportpaleis. We gaan dat nog eens proberen. Goedenavond, Sportpaleis. Zijn jullie er klaar voor? Zijn jullie er klaar voor? Ze hadden ons hier gezegd dat dat een klein feestje ging zijn. Maar dit is wel een gigantisch, mega groot feest. Geniet ervan! En bij een gigantisch mega groot feest hoort een gigantisch mega goed nummer. Hier is Zoe in... Juin sier tartammen met de geur van haar lanoorkrok. Waar zou Zoe in hemelsnaam mee bezig zijn? Ontdek het allemaal samen als je meezingt met het refrein. Oh yeah, Zoe heet Pita. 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 Deze versie zal niet volstaan, er mist tomaat met parmezaan. Ziet ze luid te smakken, ze past niet op en heeft het vlaggen. Ze morst op haar blouse, heel wat rode koes. Ze morst er al mayonaise, morst er pikkels mee haar nezen. Waar zou Zoe in hemelsnaam mee bezig zijn? Ontdek het allemaal samen als je meezingt met het refrein. Kennen jullie mij nog? Zal ik mijn lak nog eens doen? Oké, ik wil ook iets proberen. Alle mensen in die tribune, tot helemaal in het midden daarachter. Op mijn teken roepen jullie, zo luid als jullie kunnen, wacht. Even repeteren. Geen probleem, niet zenuwachtig zijn, het zal lukken. Oké, hier gaan we. En... Jullie. De midden. En dan van achter ook. Alright. Dat is allemaal anders, hè. Als ik mijn armen naar beneden doe, dan roepen jullie heel luid. Eén. Oké. Okay. Oké, de zijbalkon. Daar. Hé, hey, kom, laat jullie maar horen. Tot van boven daar. En tot van achter. Jullie kunnen dat nog luider.
Als ik mijn arm naar beneden doe, roepen jullie zo luid jullie kunnen. 7. Hier gaan we. Oké, nu gaan we dat combineren. Iedereen is er klaar voor. Kom aan, uit volle borst. En... wacht! Wacht! Laat je leven niet leiden. Voel je goed in je vel. Zoek op wat je goed vindt. De rest is van je tel. Wat is deel en wat is even? Er zit een knop op je tv. Stap uit je luie zetel en doe toch met ons mee. Wow. Laat je hoofd niet hangen. Ga met ons op de zwier. De echte zin van het leven is het maken van plezier. Wacht eens even, wacht eens even. Er zit een knop op je tv. Stap uit je laaie zetel en doe toch met ons mee. Wacht eens even, wacht eens even. Er zit een knop op je tv. Stap uit je laaie zetel en doe toch met ons mee. Wacht eens even, wacht eens even. Er zit een knop op je tv. Dank u! Rechtstreeks uit de jaren 90. Wacht eens even. Voilà. Ze zien er eigenlijk nog goed uit voor hun 70 jaar. En de lach was er ook nog altijd. Steven, ik was altijd ongelooflijke fan van Akke. Akke werd gespeeld door Aaron en Aaron is zelf ook ooit nog Catnet rapper geweest. Ja. Catnet is dan ook een kweekvijver van jong talent. We zullen eens eventjes kijken naar nog een aantal Catnet rappers. Hè. Hier heb je bijvoorbeeld Britt van Marsenille, helemaal rechts. Zij rapt nu bij de madame, maar eerst dus ook een Catnet rapper. Ik vond dat toen al een keitoffe gast. Een hele toffe gast, ja. Ken je deze nog? Ja, dat is Niels de Stadsbader. Die is ook ooit begonnen als Catnet rapper. Eens even kijken wat hij nu doet. Die rapt de reclameblokken bij VTM aan elkaar. Je ziet Niels, je beleeft het hier. Zeg Sofie, en ken je deze nog? Oh. Ah, hij is hier. Ja. Sofie, ken je deze nog? Geen haar veranderd, hè? Dat ben jij, inderdaad. Ja. Ik vraag mij wel af waar die dreadlocks naartoe zijn. Geen idee, maar ik ben er zeker van dat die ergens nog een eigen leven aan het leiden zijn. Want dat was echt heel vies. Die hebben waarschijnlijk een bed and breakfast in Zuid-Frankrijk. Waar rap jij nu, Sofie? Ik rap thuis. Ja. Ik zorg helemaal in mijn eentje voor de exponentiële groei van het Catnet publiek, Steven. Ik heb dus eigenlijk zelf een kweekvijver thuis. Ja, kijk eens hier. Zeg. De letter A weer klinkt door het sportpladijs. Het is ook een kweekvijver voor kindergeld, blijkbaar. Het is ongelooflijk, lieve vrienden, hoeveel rappers er die 20 jaar op Catnet de revue zijn gepasseerd. Voor alle Catnet rappers een heel groot applaus. En voor 20 jaar Catnet, hiep hiep. Hoera! Hiep hiep. Hoera! Nog een keer hieper de pieper de piep. Hoera! Lieve vrienden, we gaan terug naar 2003. Ja. Op dat moment ging Catnet plots Europees. Weet je dat nog, Sophie? Met de Eurosong for Kids, natuurlijk. Ja. Het was een zalige tijd, ja. Steven. En die schattige kids van toen zijn in 2017 ongelooflijk schattige adults geworden. Graag uw applaus voor Tonia. Goedenavond, Spotmannen! Yeah. Ik wil al die handen zien in de lucht, kom aan! Say what you're doing to me. Allemaal die handen! Woe! Hey, doe maar mee. Hey, hey, kom aan! Hey, doe maar mee, ben je voor de mee?
door het donker. We zijn toch niet bang. We hebben een zaklamp bij. En dat maakt ons blij. Als we croque-monsieurtjes eten, kunnen we goed eten. Louise ging niet mee. Ze had nog zin in thee. 1, 2, 3, 4. Oudjaarsavond, dan vieren we feest. We zingen en we dansen. Kom, zing met ons mee. Come on! 1, 2, 3, 4. Doctor Duncan. Ik heb mijn jongen leren kennen, hij zit op mijn school. Mega knap, hij lijkt wel een idool. En toch is hij super tof, in het voetbal echt een prof. Ieder meisjes hart is op de dool. Mag ik toch ook eens een heel luid applaus voor de muzikanten hier op ons podium. De geweldige XL-band onder leiding van Claude de Maartelare. 15 jaar geleden gingen ze uit elkaar, maar speciaal voor jullie vanavond komen ze nog één keer samen om het kot af te breken in het Sportpladijs. Ja, en nog meer goed nieuws voor alle Chantalle en Katrijne en Evies in de zaal. Want laat ons afspreken dat vanavond iedereen de solo danst, ja? Iedereen, hè? Voilà.
Binnenkort is het 2018, maar nog binnenkorter is hier Spring. Veel plezier! Op een achtbaan met 1000 kriebels, naar omhoog, naar omlaag. Als het ook hard kan, waarom zou je dan zacht gaan? En als het snel kan, waarom moet het dan traag? Zoveel te beleven en het leven is zo kort. Ik wil alles geven als ik 's morgens wakker word. Vrije val, ik leef in vrije val. En niemand kan voorspellen wanneer ik landen zal. Vrije val, ik leef in vrije val. En wat ze van me zeggen, dat doet me geen bal. Vrije val, ik leef in vrije val. Vrije val, ik leef in vrije val. Ben ik nieuwsgierig als ik alles wil weten? Ben ik te gulzig als ik alles wil doen? Ik denk het niet, ik ben alleen maar bezeten. Nu ik hier ben, wil ik mijn tijd niet verdoen. Zoveel te beleven en het leven is zo kort. Ik wil alles geven als ik 's morgens wakker word. Vrije val, ik leef in vrije val. En niemand kan voorspellen wanneer ik landen zal. Vrije val, ik leef in vrije val. Wat ze van me zeggen, dat doet me geen bal. Vrije val, ik leef in vrije val. Vrije val, ik leef in vrije val. En als ik moe ben van het jachten en in mijn bed de rust weer vind, dan kan ik bijna niet meer wachten tot een nieuwe dag begint. Vrije val. Wat ze van me zeggen, dat doet me geen bal. Vrije val.
Wauw! Het is zo onwaarschijnlijk magisch om jullie na 15 jaar eindelijk weer terug in de ogen te kunnen kijken. Dank u wel daarvoor, fantastisch. Voor iedereen die hier vanavond niet is, wel, ik denk dat die in zichzelf denken, dus om te rotten, hè. En Sophie van Mol heeft het daarnet al gevraagd, dus ik doe even een test. Wie danst er vanavond de solo? Iedereen! Ik wil ook graag iets zeggen. Showtime! Kom maar naar zijn weg. Goeie idee! We kunnen het leven aan. Jij en ik, ja, ik en jij. We zijn er voor elkaar en daar is partij. Geboren om door te gaan, jij en ik, ja, ik en jij. Het stond alleen maar in de sterren voorspeld. En we hebben de tijd niet om stil te staan. We kunnen het leven aan. We kunnen het leven aan. We kunnen het leven. Of regen, de wind op kop, niets houdt ons tegen, we lopen voorop. Alle problemen willen kost wat kost, voor de nacht wat hebben opgelost. Wat iedereen heeft iemand nodig in zijn leven, iedereen heeft iemand nodig op zijn tocht. Iedereen heeft iemand nodig in zijn leven. Iedereen heeft iemand nodig op zijn tocht. We kunnen het leven aan. Jij en ik, ja, ik en jij. We zijn er voor elkaar en dat is wat telt. Geboren om door te gaan. Jij en ik, ja, ik en jij. We stond alleen maar in de sterren voorspeld. Doen geen pijn. Het tegenslagen, groot of klein. Noem mij wat je niet, noem me naïef. Ik kan er niks aan doen, ik heb het leven lief. Want iedereen heeft iemand nodig in zijn leven. Iedereen heeft iemand nodig op zijn kop. Iedereen heeft iemand nodig in zijn leven. Iedereen heeft iemand nodig op zijn tocht. We kunnen het leven aan. Jij en ik, ja, ik en jij. We zijn er voor elkaar en daar is wat telt. We kunnen het. Alleen maar in de sterren voorspeld.
leuk aan zoveel jaren later mogen optreden is dat wij nu enkele dingen kunnen verklappen die we toen niet konden zeggen. Ja, nee, ik verduidelijk dat snel even. We hadden soms wel eens nummers met een dubbele bodem. Dit lied bijvoorbeeld, jullie hebben altijd gedacht, collectief, dat gaat over appelmoes. Nee. Het gaat over iets totaal anders. Dat wist jij ook niet, hè? Nee, hoor. Ik zal het nu eens uitleggen. Wacht, hè. Zal ik je eens vertellen wat ik het liefste eet? Het kleeft en is goudkleurig en het liefst eet ik het heet. Waar ik haal is appelmoes, die fijne zoete spijs. Alleen nog maar die warme geur brengt mij al van de wijn. De appelmoes, de appelmoes bloes. Tjiboe, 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 tjiboe. De appelmoes, de appelmoes bloes. Ik ben jong, de wereld ligt aan mijn voeten. Het leek. Alles wat ik maak. Springen! De kaarten zijn nog niet verdeeld. Het spel wordt nu nog niet gespeeld. Ik kan nog alle kanten uit. Ik spring erin, mijn voeten vooruit. De tand des tijds heeft nog geen pas. U houdt me tegen, wie doet me wat? Ik heb de toekomst in mijn hand. Er is een vuur dat in me brandt. Zorgen zijn niet voor vandaag, de hele wereld draait te traag. De blikken zijn op ons gericht, ik volg mijn weg, mijn ogen dicht. Ik weet niet veel, maar wel genoeg, voor levensvragen veel te vroeg. Ik heb de toekomst in mijn hand, er is een vuur dat in me braakt. Het leven wil mij ontmoeten. Ik doe wat ik wil, ik lukt de dag. Ik ben jong, ik vind het licht aan mijn voeten. Het leven wil mij ontmoeten. Ik doe wat ik wil, en daar is vooral alles wat ik maak. De wilde haren nog niet kwijt. Genieten van mijn jeugdigheid.
gewoon mijn gang gaan, elke dag. Blij zijn dat ik leven mag. Ik ben jong, de wereld ligt aan mijn voeten. Het leven wil mij ontmoeten. Ik doe wat ik wil, ik bloed de dag. Een jaar of 14 geleden, toen wilden wij heel graag met z'n allen naar het Eurovisie Songfestival gaan. Maar Marcel van Tilt stak daar eigenhandig een stokje voor. Ja, zeg het er maar eens. Hij kijkt, zeg het er maar eens. Ja. En toch heeft dat nummer iets uiterst nostalgisch. Ik weet dat jullie het heel graag horen. Geniet ervan. 1000 sterren. Help mij aan zonder vrees. Help mij aan zonder vrees. Ik kreeg een boodschap vol macht. Een noodkreet, ik wist niet van wie. Er stond alleen, je wordt verwacht. Bij het kasteel om middernacht. Wat moest ik doen? Ik wist het niet meer, ik las die brief wel 100 keer. 1000 sterren bij volle maan. Help mij aan zonder vrees. En als de nacht valt, zal ik er staan. Help mij aan zonder vrees. De nacht was koud, het weer was goed. Toch koos ik voor het avontuur. Net als een ridder op zijn paard reed ik erheen in volle vaart. De vlaggen riep en vloog uit de boom. Ik zag je staan als in een droom. 1000 sterren bij volle maan. Help mij aan zonder vrees. En als de nacht valt, zal ik er staan. Help mij aan zonder vrees. 1000 sterren bij volle maan. Help mij aan zonder vrees. En als de nacht valt, zal ik er staan. Het bleek het slot van een toneel. Een oud romantisch tafereel. Een liefdeskus bij het kasteel. Wat zouden jullie ervan denken
als we gewoon samen op dit moment met z'n allen, met heel de zaal vol mensen, op vakantie zouden gaan? Want weet je, vroeger mochten we niet vloeken op podium, omdat jullie nog veel te klein waren. Maar fuck, dit is een fijn feestje, hè? Laten we daarom samen met de trein naar Oostende gaan! Woe! Er mogen treintjes gevormd worden. Met de trein naar Oostende. Wat daar wordt mijn hart te zien. Het was een lange hete zomer in Oostende aan het strand. Amai, amai, amai. Woe. Ik was romantisch, echt te dromen, maar ik was vooral verbrand. Au. Ze kwamen rennen van mijn pijlen. Wat heeft zij me toegeleerd? Niet zoveel, denk ik, hè? Dat ik niet zo weg zou kwijnen als ik me maar had ingesmeerd. Wat daar op mijn hart te dief, die me wekenlang verveende. Daarom werd ze op mijn lief met de trein naar Oostende. Wat daar op mijn hart te dief, die me wekenlang verveende. Daarom werd ze op mijn lief. Ze had me zoveel te vertellen, bla, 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 en ik luisterde gedwee. Oh, bla, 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 bla. Ze was een wonder in het peilen, van garnalen uit de zee. Ze kende alles van de vissen, van de school in kabeljauw. Stop. En ik kon haar niet meer missen, toen ze zei ik hou van jou. Wat daar op mijn hart te dief, die me wekenlang verbeende. Daarom werd ze op mijn lief, met de trein aan ons steende. Wat daar op mijn hart te dief, die me wekenlang verbeende. Daarom werd ze op mijn lief. De vakantie liep. Oh. En ze kon niet met me mee. Och, arme Jelle. Maar nu zit ik alle weken op de sneltrein naar de zee. Naar de zee. Jullie! Wat daar op mijn hart te dief. Die weken lang verbeende. Daarom werd ze op mijn lief. Op het einde van de straat, waar die grote villa staat. Daar woonde Aya, ze was amper 15 jaar. Haar pa was rijk en welgesteld, dat had ze mij een keer verteld. Ja, zo was Aya, en ik was verliefd op haar. Maar bleven kan soms hard zijn. Want haar vader mocht me niet. Hij vond mij maar een verdomde arme luis. En als ik dan een bezoek bracht aan die wondermooie griet, smeet die oude mij gewoon weg uit zijn haar. Ik was dood.
wel te min voor haar, te min voor Aya, te min voor Aya. Ik was wie ik was, een arme paljaas, een levensgroot gevaar voor haar. Voor haar. Geleden op een feest waar ik even ben geweest. Daar danste Aya en wat voelde ik me raar. Ze keek me aan en kwam naar mij. De liefde was ineens voorbij, maar niet voor Aya. Ik was nu alles voor haar. Maar het leven kan soms hard zijn, want ik zag haar niet meer staan. Dat is een trots van een verkomde arme luis. Dus ik liet haar snel mijn rug zien, alsof zij nooit had bestaan. Ik verliet de keet, ik ging gewoon naar huis. Te min voor Aya, te min voor Aya. Ik was tot gewoon, geen eigen en zo. Maar wel te min voor haar, te min voor Aya, te min voor Aya. Ik was wie ik was, een arme paljaas, een levensgroot gevaar voor haar, voor haar. Maar het leven kan soms hard zijn, want ik zag haar niet meer staan. Dat is de trots van een verdomde arme laar. Dus ik liet haar snel mijn rug zien, alsof zij nooit had bestaan. Ik verliet de keet en ging gewoon naar huis. Te min voor Aya, te min voor Aya. Ik was tot gewoon, geen eigen en zo. Maar wel te min voor haar, te min voor Aya, te min. We hebben nog één lied voor jullie. En ik wil heel snel iets zingen. Het is na 15 jaar ontzettend ontroerend dat we hier staan. Ongelooflijk bedankt. En we gaan nog één keer vanavond samen het dak slopen. We springen samen het hele ding. Kom maar, jongens. We doen het samen. Niemand moet me zeggen. Thank you.
Iedereen weet beter, geef me goede raad. Iedereen bemoeit zich met mijn zaak. Tegen beter weters zeg ik nu kordaat dat ik wel mijn eigen toekomst maak. Want ik sta in het leven, zelfbewust en vrij. De tegenslag en pijn, nu wil ik u wel bij. Ik wil leven, ik wil vrij zijn. Ik wil op mijn eigen benen staan. Ja, mijn leven moet van mij zijn. Ik wil kiezen waar ik heen moet gaan. Ik spring, spring, spring. Ik wil leven, ik wil vrij zijn. Ik wil op mijn eigen benen staan. Ja, mijn leven moet van mij zijn. Ik wil kiezen waar ik heen moet gaan. Ik spring. In wat je doet. Jong zijn duurt maar even. Alles maakt niet moed. Ik wil leven, ik wil vrij. En ik kwam daar een hele lieve meneer van het Rode Kruis tegen. En die man kan het weten, want die staat hier elke week. En hij zei tegen mij dat jullie hier vanavond met z'n allen veel luider klinken dan tijdens het concert van Metallica. Ja. Dus ik denk dat we stilletjes aan opgewarmd geraken. Hè? Maar lieve Ketnetters, rechtstreeks uit uw jeugd, Samson en Gert. Meisjes en jongens, dames en heren. Wij gaan beginnen,
Als jullie meedoen allemaal, dan geven wij jou het signaal om te beginnen. We gaan beginnen. Dit is geen dag voor doodgewone dingen. Oh nee, het wordt geweldig deze keer. We gaan een bende liedjes voor je zingen. Wel 8 of 9 of nog veel meer. En mochten onze liedjes je bevallen, dan hoef je niet te letten op de klok. Dan gaan we lekker zingen met z'n allen. Net zo goed en zo wild als op de Samson Rock. Wij gaan beginnen. Jullie meedoen allemaal, dan geven wij jou het signaal om te beginnen. We gaan beginnen. Ik heb vandaag mijn allermooiste pak aan. De best geklede kerel, dat ben ik. Ik dacht ik kleed me meer op mijn gemak aan. Ik ben al lang tevreden met mijn strik. Wie wil een limonade met een rietje? Wel, wacht dan maar tot Gertje het je brengt. We zingen met z'n allen eerst een liedje. Er zit meer in een liedje dan je denkt. En nu tellen we van 10 naar 1, zo luid we kunnen, daar gaan we. 'Sportpaleis'. Welkom in het Sportpaleis. Dat wil zeggen dat we oprecht ongelooflijk blij zijn dat jullie allemaal naar hier zijn gekomen. Ja. Ja. Mooi. Ja, ja, ja. Maar ja, maar Gertje, ja. Maar ja, dat is goed, hè? Want anders hadden wij hier zo helemaal alleen geweest. Hoor. En dat is niet de bedoeling, want het moet hier vandaag een feest worden. Ja. En dat feest beginnen we met een liedje waarmee het bijna 30 jaar geleden allemaal begon. En ik ben eens benieuwd of jullie het kennen. Het ging toen zo. Je ziet ons elke zondag. Je ziet ze elke zondag. Dan komen Gert en ik steeds samen op tv. Je ziet ons elke woensdag. Je ziet ze elke woensdag. Dan ligt hij in zijn mandje en hij praat een beetje mee. Van alle kinderen, al zijn ze nog zo klein. Vooral als ik een briefje van ze krijg. Come on! Samson, ja? Samson. Het is een heel ondeugende, maar lieve hond. Samson, ja? Samson. Ik wou dat ik zo'n hondje krijgen kon. Wow! Ik hou van lekker eten. Hij houdt van lekker eten. Een potje en een koekje of een lekker stukje vlees. Maar praat niet over katten. Praat niet over katten! Een hond is nooit een hele grote kattenvriendje geweest. Ik hou van alle kinderen, al zijn ze nog zo klein. Vooral als ik een briefje van ze krijg. Samson, ja? Samson. Het is een heel ondeugende, maar lieve hond. Ja. Samson, Samson. Ik wou dat ik zo'n hondje krijgen kon. Kom, ja! Samson, Samson. Het is een heel ondeugende, maar lieve hond. Samson, Samson. Ik wou dat ik zo'n hondje krijgen kon.
Ik hou van alle kinderen, al zijn ze nog zo klein. Vooral als ik een briefje van ze krijg. Maar liever veel meer. Het is een heel ondeugende, maar lieve hond. Samson, Samson, ik wou dat ik zo'n hondje krijgen kon. Woef! Meneer de burgemeester! Groet allemaal! Dag Samson, dag Gert. Dag meneer de burgemeester. Dag burgemeester, zeg, wat komt u hier doen? Ja, Gert, ja. Bij zo'n belangrijke gebeurtenis als vandaag, ja. Daar hoort nog een toespraak van jullie burgemeester bij. Mooi, zeg. Ah ja, kijk maar eens naar al die lieve kindjes in de zaal. Lieve kindjes, heeft u al eens goed gekeken, burgemeester? Kijk eens goed. Ha! Wat zijn jullie groot geworden? Maar goed, over tot de orde van de dag. Hier komt mijn toespraak. Ahem, ahem, ahem. Aan alle die vandaag naar het Sportpaleis gekomen zijn, proficiat. Aan alle die vandaag niet naar het Sportpaleis gekomen zijn, proficiat. Ahem, ahem, ahem. Aan alle die vandaag luid gaan meezingen, proficiat. Aan alle die vandaag niet luid gaan meezingen, ook proficiat. Ahem, ahem, ahem. Aan alle die nu naar de disco gaan, proficiat. Aan alle die nu niet naar de disco gaan, ook proficiat. Gaan jullie mee? Disco! In de disco gaan we dansen, gaan we zingen, gaan we swingen, gaan we op de tafel springen in de disco. In de disco gaan we dansen. Zingen, gaan we swingen, gaan we op de tafel springen in de disco. Het was Gertje zijn verjaardag, dus we hielden een groot feest. Met limonade en spaghetti, het was nog nooit zo leuk geweest. Maar zo rond een uur of negen na de koffie en de cake, zei ik plots tegen de gasten, we gaan naar een discotheek. In de disco gaan we dansen. Gaan we zingen, gaan we swingen, gaan we op de tafel springen in de disco. Oh, oh. Meneer Spaghetti doet een buikdans, kijk, hij heeft het naar zijn zin. En Octaaf staat wild te shaken op de dansvloer met Janine. En meneer de burgemeester danst met mij de rock'n'roll. Zeg, die dans, die ken ik niet, ik ken alleen de rock'n'roll. In de disco, oh, oh. Gaan we dansen. Zingen, gaan we swingen, gaan we op de tafel springen in de disco. Ho, ho. Zou nog uren kunnen dansen, kom we gaan er tegenaan. Het is al heel vroeg in de morgen, dus we kunnen beter gaan. Nog geen dansje wil ik dansen, als draag niet je acrobie. Goed, dan dans ik met Marlène, want ik vind haar toch zo lief. In de disco gaan we dansen. Gaan we zingen, gaan we swingen, gaan we op de tafel springen in de disco. Ho, ho. In de disco. In de disco. Roep maar mee. In de disco. In de disco. Oh, oh, oh. Gaan
disco. Oh, oh, oh. Gaan we dansen. Gaan we zingen, gaan we swingen, gaan we op de tafel springen in de disco. Ja, maar ik vind wel zo dat die mensen heel goed meedoen. De mensen doen heel goed mee, maar ik denk, Samson, ja? Dat ze een beetje gebaat zouden zijn nu bij een beetje ochtendgymnastiek. Ja. Hola. Oh, octaaf de ballen! Moeder, meneer de Raaf. Dag, Samson. Dag, Octaaf. Gertje. Zeg, Octaaf, wat kom jij hier doen? Oh, dat is een domme vraag, hè. Ah, ja? Ah, ja, natuurlijk. Ik hoorde net dat jullie gaan ochtendgymnastieken. Klopt. Ja, ja. Maar niet zonder mij, hè. Waarom niet? Ah, ochtendgymnastiek, dat is nu toevallig een van mijn specialiteiten. Mijn Miranda zegt dat ook altijd. Pa zegt ze... Zoals jij kan ochtendgymnastieken, zo ochtendgymnastiek, ik hè. En wel, Octaaf, laat maar zien dan. Bij het gewinkel van de wekker, ik heb moeite met mijn slaperige lijf. Ik leg mijn ogen haast niet open en ik kan maar amper lopen, want alle vier mijn pootjes zijn te stijf. Ik zei, we moeten wat verzinnen om de dag mee te beginnen. En dat gaat het allerbeste met muziek. Ochtendgymnastiek. 1, 2, 3, 4, hup naar achter, hup naar voor. 1, 2, 3, hier even rusten dan weer door. 1, 2, 3, hier links en rechts en spreid en sluit. 1, 2, 3, 4, adem in en adem uit. Jullie doen het geweldig! Mooi, hè? Jij ook, Octaaf. Ik voel weer leven in mijn oren en ik voel me als herboren. Want mijn staartje gaat weer soepel heen en weer. Ik zwaai mijn armen en mijn benen tot de stijfheid is verdwenen. Ja, goed zo, Gertje, goed zo nog een keer. Er zijn geen betere manieren om je spieren te plezieren. Kijk, mijn nek die wordt gebond van elastiek. Ik ochtendgymnastiek. 1, 2, 3, 4, hup naar achter, hup naar voor. 1, 2, 3, 4, even rusten dan weer door. 1, 2, 3, links en rechts en spreid en sluit. 1, 2, 3, 4, adem in en adem uit. 1, 2, 3, 4, hup naar achter, hup naar voor. 1, 2, 3, 4, even rusten dan weer door. 1, 2, 3, links en rechts en spreid en sluit. 1, 2, 3, 4, adem in en adem. Demonstratie van Octaaf de Bolle. Wow. Er zijn geen betere manieren om je spieren te vol van elastiek. Ik wil s'avonds ook wel ochtendgymnastiek. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Even rusten dan weer door. 1, 2, 3, 4. Links en rechts en spreid en sluit. 1, 2, 3, 4. Adem in en adem uit. 1, 2, 3, 4. Hup naar achter, hup naar voor. 1, 2, 3, 4. Even rusten dan weer door. 1, 2, 3, 4. Links en rechts en spreid en sluit. 1, 2, 3, 4, adem in, adem
reactie. Mooi, ja. Omhoog en... Gertje had iets meegebracht, een prachtige machine. Geweldig groot en lekker zacht, het was een... Meneer de raaf zei dadelijk, dat is net iets voor mij. Want ik ben bij de spieren los, dus ga maar eens opzij. Ga! Omhoog en omlaag, omhoog en omlaag, omhoog en omlaag, hoe ik doe het zo graag. Ik voel me een veertje vandaag, ik spring trampoline omhoog en omlaag. Wow, geweldig zeg. Ja, ja. Je zou het van hier moeten kunnen zien. Gertje wou het ook eens doen, ik zie hem nog beginnen. Hij riep, ik ben de kampioen, maar Gertje deed het binnen. Ik maakte 7 salto's en ik sprong zo hoog ik kon. Ja. Maar 8 toen vloog ik met mijn hoofd lap tegen het plafond. Je had zich pijn gedaan, dus gingen we naar buiten. Toen brak de beurt van Samson aan en die was niet te stuiten. Ik riep nog, Samson, kijk toch uit en hou jezelf in toon. Maar ik schoot weg als een raket en landde in een boom. Omhoog en omlaag, omhoog en omlaag, omhoog en omlaag, oh ik doe het zo graag. Ik voel me een veertje vandaag, ik spring trampoline omhoog en omlaag. Laatste couplet. Ah ja. Toen verscheen opeens Albert, die had nog niet gesprongen. Hij zei me, ik ben een expert, een echte circusjongen. Ik ben een trampolinester, zei hij, een fenomeen. Hij nam een reuze aanloop en hij ging er dwars doorheen. Leemhuizen. Rustig, rustig. Ja, ja, maar ik ben daarvoor in behandeling. Ja. Het helpt niet zo goed te behandelen. Ik heb mijn pilletjes werken niet. Nee, ik zie het. Zeg, wat kom jij hier eigenlijk doen, jongen? Oh ja, ik kom mijn balletje zoeken. Oh, is dat balletje van jou, dit hier? Wacht ja, even. Ja, want beste vrienden, wij willen voetballen!
zeker de helft van het voetbalveld. Wij willen voetballen. Wij willen voetballen. Er is niets aan te doen, wij worden de kampioen. Wij willen voetballen. Ik zei tegen mijn vrienden, we beginnen morgen vroeg. Op het pleintje van ons dorp. Met een nieuwe voetbalploeg. Gertje is de grootste, dus hij zal de doelman zijn. Mevrouw Pralin staat met een heel groot spandoek langs de lijn. Wij willen voetballen, wij willen voetballen. Ik word zeker de held van het voetbalveld. Te doen, wij worden kampioen. Wij willen voetballen. Octaaf zal moeten scoren, want hij staat alleen vooraan. Ballen die ik uittrap, zullen altijd naar hem gaan. Meneer de burgemeester, die speelt op de rechterflank. Meneer Spaghetti, die zit daar te op de bank. Het allereerste liefdesliedje voor Marlijneke. Benieuwd of jullie het nog kennen. Ik hou van Marlijne. En ik van Bobien. Houden van dat is elkaar heel graag zien. Ik geef haar bloemen. En ik geef een been. Sinds we ze kennen zijn we nooit meer alleen. Ik schrijf een brief. Kras haar naam in een boom. En als ik niet oplet, zing ik uit de toon. Verliefd zijn, verliefd zijn, dat voelt een beetje raar. Verliefd zijn, verliefd zijn, is houden van elkaar. Ontroeren. Houd van eten, dus kook ik voor haar. Ja, maar het vlees is verbrand en de groente niet gaar. We gaan naar de stad en wat eten we daar? Een grote zak frietjes met heel veel tartaar. Marlijne die geeft mij van blijdschap een zoen. En vraagt wil je ook nog wat pikkels bij doen? Ja! Verliefd zijn, verliefd. Dan verlegen en helemaal rood. Als zij er is, komt mijn hart in mijn keel. Dat is heel gewoon, dat voelt zelfs een kameel. Een walvis, een zwijn, een parkiet of een geit. Als ze verliefd zijn, dan zingen ze altijd. Jullie! Verliefd.
wel. Wauw! Verliefd zijn, dat voelt een beetje raar. Verliefd zijn, is houden van elkaar. Applaus voor jezelf, mooi zo. We zullen nu nog eens een heel oud liedje zingen. Ja? En Samson begint helemaal alleen. Je kunt een liedje heel eenvoudig zingen. Alleen maar met je stem en verder niets. Je kunt er ook iets anders bij verzinnen. Zo hoor je nu bijvoorbeeld een bassist. Wauw. Drummer mag er ook al bij gaan horen. We missen nog een man aan de piano. Die zit geloof ik nog op de... Daar is hij al. Hé, hey, kijk, daar heb je ook nog een trompet. Er zit meer in een liedje dan je denkt. Er zit meer in een liedje dan je denkt. Een drumstel, een trompet en een piano met een stem. Er zit meer in een liedje dan je denkt. De radio speelt heel veel mooie liedjes, maar meestal heeft alleen de stem een naam. Daarom zijn heel veel mensen al vergeten dat er ook nog muzikanten achter staan. Bij ons speelt Sokoumous op de trompetten, de burgemeester speelt op de gitaar. Meneer Spaghetti die slaat op de trommels. En Gert en ik, wij zingen met elkaar. Wat zingen we? Er zit meer in een liedje dan je denkt. Er zit meer in een liedje dan je denkt. Een drumstel, een trompet en een piano en een stem. Er zit meer in een liedje dan je denkt. Nu spelen alle instrumenten samen. Maar soms dan doet er eens een eigen zin. Ja. Dat noemen ze een solo in een liedje. Ja? En luister goed de solo die begint. Er zit meer in een liedje dan je denkt. Dan je denkt. Een drumstel, een trompet en een piano en een stem. Er zit meer in een liedje dan je denkt. Er zit meer in een liedje dan je denkt. Er zit meer in een liedje dan je denkt. Een drumstel, een trompet en een piano en een stem. Er zit meer in een liedje dan je denkt. En een applaus voor ons geweldig orkest al bijna 30 jaar, de XL Band! Wow. Heb je een motor van een goede vriend geleend? Er hangt een wagentje aan vast, dus jij mag met me mee. We hebben alle twee al onze helm opgezet. We geven gas en rijden door, het lijkt wel een raket. U rijdt voorbij Marlène en die is zo fier op mij. Jean-Louis Michel die heeft geen motor zoals wij. En ook Albert die is helemaal groen van jaloezie. Het is jammer maar er is geen plaats voor drie. Samen op de moto, samen op de moto. We gaan omhoog, we gaan omlaag, we rijden vlug, we rijden samen op de moto. Samen op de moto. We gaan omhoog, we gaan omlaag, we rijden vlug, we rijden samen op de moto. Gertje, ga nu niet de lucht in peper van de schrik.
Wees gerust, de beste motorrijder, dat ben ik. Wanneer ik op de motor zit, dan voel ik mij een ster. Heer, je ruikt meneer Soekemoed, mijn naam ver. De zon die schijnt, we gaan naar zee, het gaat nu niet meer stuk. Die kertje stopt meteen, want er gebeurt een ongeluk. Ik schrik me haast een hoedje, hé, hey, wat is er aan de hand? Ik moet plassen, kertje, zet je aan de kant. Samen op de motor, samen op de motor. We gaan omhoog, we gaan omlaag, we rijden vlug, we rijden samen op de motor. We zullen nu maar terug gaan, want het is al erg laat. Ik heb je wacht ik daar nu in het midden van de straat. Het is een doos met spijkers, hier hoor je dat geluid. De banden zijn kapot en we gaan niet meer vooruit. Zijn we er dan eindelijk terug? Kertje die heeft goed geduwd, al ging het niet zo vlug. Die motor breng ik morgen terug, ik vind het toch maar niets. Voortaan rijden wij wel met de wind. Samen op de motor, samen op de motor. We gaan omhoog, we gaan omlaag, we rijden vlug, we rijden samen op de motor. Samen op de motor. Samen op de motor. We gaan omhoog, we gaan omlaag. We rijden vlug, we rijden samen op de motor. Dag meneer Spaghetti! Dag iedereen! Nee, wat kom jij hier doen, Albert? Ten eerste is Albert! En ten tweede, ik heb honger, hè. Hebben jullie niets te eten? Huh? Allee, hoe kan dat nu? In jouw kleedkamer stond zo'n grote doos met koekjes. Die heb ik al opgegeten. Huh? En die grote slagroomtaart die in jouw koelkast stond? Die heb ik ook al opgegeten. En die stapel pannenkoeken dan? Het was maar een klein stapeltje, hè? Hoe is dat nu mogelijk, Albert? Ten eerste is Albert! En ten tweede, hè, zeg, ik ben hier weg, hè, want alles is op, hè? Ik heb boodschappen gedaan. Maar wat heb je op, dat zie ik hier nu niet meer staan. Zitten hier soms reuzenmuizen of een olifant die snoept. Die wel alle kasten plundert, maar nooit komt als je hem roept. Uit volle borst. Hé, hey, waar is de chocolade? En waar is de limonade? Maar waar zijn de koekjes dan? Geen pannenkoek meer in de pan. Kijk eens onder tafel, wie heeft zich daar nu verstopt? Het is meneer Spaghetti, hij heeft zich weer volgepropt. Ja, hij is nu een beetje ziekjes, dat is normaal als je zo smult. Hij heeft buikpijn in zijn buikje, maar dat is zijn eigen schuld. Oké, okay, zo luid je kan nu. Hé, hey, waar is de chocolade? En waar is de limonade? Maar waar zijn de koekjes dan? Geen pannenkoek meer in de pan. Hé, hey, waar is de chocolade? En waar is de limonade? Maar waar zijn de koekjes?
hoekje staan. Geen pannenkoek meer in de pan. Dit was het laatste liedje. Monnikertje. Monnikertje, nog één liedje. Alle liedjes zijn er. Maar nee, nee, nee. Dit is de... Monnikertje, luister. De Samson. Kom allemaal. Dit is de Samson, de Samson. Die dansen alle honden in een horende hok. De hele buurt dansen met ons mee. Maar alleen de pop en kan zingen. Hey, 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 hey. Oh, oh, oh. Fred Kroket. Dan zingen zij in de zaal zo luid ze nog nooit hebben gezongen. Het dak moet eraf! Dank jullie wel voor deze fantastische avond. En tot over 20 jaar. Dag. Tot ziens.